Bonifatius, dat klinkt al meteen heel oud, toch? Ik verwacht dan een soort heilige, een oude kale man met een hele lange baard. En wat blijkt, dat beeld klopt helemaal. Het bijzondere is dat deze man de stad Dokkum in Friesland beroemd maakte. Vandaar dit beeld hier. Dit is de bron van Bonifatius in Dokkum. We duiken weer de geschiedenis in en flink ook naar het jaar 672 na Christus. Rond 672, want heel precies weten we het niet. In ieder geval werd rond dit jaar Winfried geboren in Engeland. Toen deden ze nog niet aan achternamen, dus gewoon Winfried. Hij werd geboren in een goed gestelde familie. Al op jonge leeftijd wilde hij wonen en werken in een klooster. Zijn vader dacht daar anders over, maar op een gegeven moment werd zijn vader ziek en overleed hij zelfs bijna. En dit zag hij als teken van boven en veranderde daarom van gedachten. Zijn zoon Winfried mocht naar het klooster op 7-jarige leeftijd. Winfried werd opgevoed in verschillende kloosters in Engeland en trad toe tot de Benedictijnerorde. Simpel gezegd is dat een groep mensen die hetzelfde soort kloosterleven volgen. Toen Winfried 30 jaar was, werd hij ingewijd als priester. Hij werd hoofd van de kloosterschool, stond bekend als goede leraar, historicus, letterkundige. En hij was uiteindelijk voorbestemd om abt te worden, het hoofd van een abdij. Maar Winfried dacht hier anders over. Hij leek op zijn vader, volgens mij. De missie was belangrijk voor hem en dat is een soort reis die je maakt om anderen te overtuigen van jouw geloof. Je bent dan een missionaris, in dit geval voor het christendom. Soms zelfs met geweld, zoals tijdens kruistochten. Dat is gelukkig een ander verhaal, want Winfried was in het begin, voor zover bekend, alles behalve gewelddadig. In het begin, inderdaad. Dat hoor je zo. Zijn eerste missie leidde hem van Engeland naar Friesland in 716. Hij wilde de bewoners bekeren tot het christendom door in hun eigen taal te prediken. Zijn eigen Oud-Engels of Angelsaksisch was verwant aan het Oud-Fries, dus dat preekte net wat lekkerder. Maar helaas werd hij, aangekomen in Friesland, met van alles en nog wat geconfronteerd. Met name op politiek vlak. Veel te ingewikkeld om nu uit te leggen, daar gaat dit verhaal ook niet om. We focussen ons op het verhaal van Dokkum. Laten we het er daarom op houden dat Winfried wegens lokale omstandigheden helaas weer naar huis moest keren. Maar hij gaf de moed niet op. 2 jaar later reisde hij naar Rome om goedkeuring te vragen aan de paus om andere volkeren te bekeren. Paus Gregorius II gaf hem goedkeuring om alle Germanen ten oosten van de Rijn te bekeren tot het christendom. Winfried kreeg zelfs een nieuwe naam. Je voelt hem al aankomen, Bonifatius. Een paar jaar en een hoop ontwikkelingen later zorgde Bonifatius in 723 voor wat opschudding. Een beetje onder het mom van eerst zien, dan geloven. In de buurt van de stad Fritzlar in Duitsland stond een eik. Een heilige eik, want de bevolking daar was Germaans. En zij hadden destijds andere goden en gebruiken, waaronder heilige bomen. Deze eik was dus heilig voor de Germanen. Daar trok Bonifatius zich niks van aan en hakte dat ding om. Er wordt gezegd dat hij hiermee de Germaanse god uit wilde dagen om iets te doen. De Germanen dachten dan ook dat hun god wel wraak zou nemen, maar er gebeurde niets. Dan val je toch wel een beetje van je geloof af, zoals dat zo mooi heet. Dus veel Germanen stapten over op het christendom, want hun eigen god konden ze niet meer vertrouwen. Bonifatius was lekker bezig. We slaan weer wat jaren over in het leven van Bonifatius, want we willen nu wel weten wat hij te maken heeft met deze bron in Dokkum. Hij moest en zou de Friezen bekeren tot het christendom. Hij zou zelfs al uitgegaan zijn van een martelaarsdood, dus zijn eigen leven opgeven ten behoeve van zijn geloof. Ondertussen leek het erop dat de Franken het gezag in Friesland zouden krijgen en niet de paus in Rome. Dat was natuurlijk niet de bedoeling, dus op naar Friesland. De inmiddels hoogbejaarde Bonifatius trok in 754 naar Friesland samen met een gevolg, militairen en bewakers. En dat van het geweldloze eerder in dit verhaal kom ik dus een beetje terug, want deze stoet mensen ontheiligde en vernietigde onderweg talloze lokale heiligdommen.
Er werden tenten meegenomen, paarden, voedsel, drank, wapens. Het was kennelijk angstaanjagend om de groep te zien. Alles met maar één doel, die vermalendijde Friezen bekeren. Nou, dit lukte deels. Bonifatius doopte een groot aantal Friezen en ging verder met zijn bekering vanuit zijn kamp bij het riviertje de Borne. Maar ja, als er zo'n vernietigende groep mensen op je afkomt, kun je ervan uitgaan dat er ook teruggevochten wordt door de lokale bevolking. En dat bleek dus ook te gebeuren. Op een ochtend werd Bonifatius' missiegroep overvallen door een groep gewapende Friezen die het niet eens waren met de missie. Volgens de overlevering probeerde Bonifatius nog met een boek de zwaardslagen af te weren. Maar helaas, op 5 juni 754 werd Bonifatius samen met 52 metgezellen gedood. Tot zover het levensverhaal van Bonifatius in een notendop. Terug naar de bron. Letterlijk. Als eerbetoon aan Bonifatius werd in 1934 de Bonifatiuskapel gebouwd, net buiten de stadswallen van Dokkum. De kapel is een herdenkingsteken aan de plaats waar Bonifatius in 754 stierf. Er staat een stenen beeld van 2,5 meter hoog van hem met een bijbel boven zijn hoofd. Het boek waar hij zichzelf mee probeerde te verdedigen. Voor de kapel ligt dus een waterbron. Ook hier weer een legende. 2 zelfs. De bron zou zijn ontstaan doordat het paard van Bonifatius in de drassige grond zakte, waarna er water uit de bodem omhoog kwam. De tweede legende is dat Bonifatius zelf met zijn staf in de grond sloeg en zo de bron creëerde. Mooie verhalen natuurlijk. Tot op heden weet eigenlijk niemand het echte verhaal. Binnen de stadswallen, bij de kerk op de markt, zou een tweede bron liggen. In het huidige straatbeeld is met een aantal straatstenen aangegeven waar deze bron gelegen zou moeten hebben. Volgens enkelen zou dat de oorspronkelijke bron zijn geweest. Maar zeker weten doe je dat natuurlijk niet, zolang na dato. Wat we wel weten is dat deze bron noodzakelijk was voor de bierbrouwers een paar eeuwen later. Ook niet onbelangrijk om te vertellen, toch? Nou, waar het water van de bron nou exact vandaan komt, konden we niet zo 1, 2, 3 achterhalen. Een ondergrondse waterader, een zijtak van een riviertje, stiekem gewoon leidingwater. Het kan allemaal. Als jij nou meer weet, laat het dan gerust weten in een reactie of in onze Discord groep. Een linkje vind je in de beschrijving van deze video. En zoals altijd is het goed om dit hele verhaal met een klein korreltje zout te nemen. Verhalen van zo'n lange tijd geleden hangen aan elkaar van overleveringen en legendes, vaak in combinatie met daadwerkelijke documenten. Inmiddels is er, zoals je ziet, wel meer te doen dan de bron alleen. Ik vertelde al dat er een kapel is gebouwd. Daarnaast is door een kunstenaar een zonnewijzer en een wereldbol gebouwd. En er is een park aangelegd met kruiswegstaties. En daar staat een beeld van Titus Brandsma, de initiatiefnemer van dit geheel. Nou, elk jaar komen er volgens de gemeente tussen de 25.000 en 40.000 pelgrims naar Dokkum. En mocht jij een keer in de buurt zijn, dan is het sowieso een aanrader om eventjes hier door het park te lopen. Ik kon hier in het prachtige Dokkum in ieder geval komen dankzij Oostendorp Autogroep. Dank daarvoor en dank ook aan jou als jij lid bent geworden via weetjedatóokweer.nl. Dan staat jouw naam nu in beeld. Enorm bedankt voor het kijken en ik zie je graag in de volgende.